Bonbini. Van harte welkom betekent dat voor de mensen die geen Papiaments spreken. Heb ik het goed gedaan? Dat zegt hij uit beleefdheid, vrees ik. Maar ik heb in ieder geval mijn best gedaan. Nou, ik zei al, het is een feestelijke dag vandaag. We gaan officieel de liefde aan elkaar bekennen. En dat gaan we... We zijn natuurlijk al lang gestart, hè? Want zo gaat het als je in ieder geval als je met Rudmila samenwerkt. Ik weet niet of dat voor alle Antillianen geldt, maar dat betekent dat je dat voortvarend oppakt. En volgens mij is het begonnen dat Rudmila met Bea Koop en dat is de locatiemanager of een van de locatiemanagers hier. Ze zit niet in de zaal op het ogenblik. En Mieke van Gorkum, dat is de voorgangster van Ben. En Ben die komt straks ook nog aan bod als regiodirecteur in deze regio. Is met elkaar gepraat, wat kan Laurens nou betekenen voor Antilliaanse ouderen? En dat is waar Stichting Zorg Cocon en de Rudmila zich voor inzet. Mijn naam is overigens Godert van Weesup, dat heb ik u nog niet verteld. Ik ben manager zorg aan huis bij Laurens. En samen met Yvonne, ook niet vergeten, Yvonne Gilliamse, de teamleider, hebben we met Stichting Zorg Cocon en Rudmila ons ingezet om de inloop voor Antilliaanse ouderen een succes te maken. En ik zeg we, maar mij past bescheidenheid hoor. Ik heb er maar een kleine bijdrage aangeleverd. Vooral Yvonne en Rudmila hebben zich daar met allerlei andere mensen. Contento com você visita, você minha qualidade grande, bom Bom maneira gewoon te explicar como intention onze commissar. Dus eigenlijk pastora. Ik kan eens meteen Nederlands hoor. Ik zal gewoon doorgaan Nederlands beter hoor. De doelstelling was inderdaad 2 jaar geleden, met name 2009 februari, om te beginnen met een kleinschalig project. En Laurens bood de mogelijkheden om met pilot te beginnen. En zodoende ben ik in contact gekomen met Mieke van Gorkum en Bea Koop om mee te beginnen. En nou ja, en van het een en de andere kwam dat wij in november is er een plek vrijgekomen dat wij konden starten om te beginnen met het inloopproject, een ontmoetingsproject. De naam zal ik eventjes dadelijk bekendmaken voor onze Antilliaanse ouderen. De Antilliaanse ouderen in Rotterdam, ja, het is een doelgroep die heel moeilijk te bereiken is, moet ik zeggen. Het is omdat men is niet zo bekend met onze cultuur. En ja, als de mensen horen van dagverzorging, dan denken ze, oh, ik ben niet zo oud, ik ben niet dement, daar ga ik niet heen. Maar ja, goed, het opzet wat we doen we op een hele leuke manier. Anders dan een dagverzorger, dan alleen maar bloemetjes schikken. En nou ja, goed. Dadelijk zal Claire, docent van Alweer, daar nog een en ander vertellen. En daar gaat een beetje mijn verhaal beginnen. Omdat Laurens en Zorgkompas, allebei de organisaties, allebei ouderenzorgorganisaties, dat mag ik zo niet helemaal zeggen, maar voor de duidelijkheid misschien toch wel, allebei al langere tijd bezig waren en aandacht hadden voor het nieuwe Rotterdam. Voor de gekleurdheid van Rotterdam. Voor alle culturen, of een aantal culturen, hier in dat nieuwe Rotterdam. Het is zelfs zo dat nieuwe Laurens, en dat was ook al ingezet in het oude Laurens, maar dat nieuwe Laurens een interculturalisatiebeleid heeft. Zo'n deftig woord gaat er eigenlijk om dat we proberen, en niet vanuit één kant, niet alleen maar vanuit de kant van Laurens, maar dat we proberen om de verschillende culturen in dat nieuwe Rotterdam bij elkaar te brengen. Niet per definitie voor elkaar te zorgen, maar wel bij elkaar te brengen. Om te zorgen dat we op de plaatsen waar we elkaar nodig hebben, elkaar ook wat kunnen geven. Op de plaats waar zorg nodig is, we dat ook kunnen doen. Op een gepaste manier. Op de plaats waar vrijwilligers nodig zijn, dat we dat ook kunnen doen. Op een gepaste manier. Op de plaats dat er begeleiding nodig is, op een gepaste manier. Dat doen we dan ook. En eigenlijk kijken we, als je het hebt over interculturalisatie, dan hebben we het er niet over, maar dan denk je heel vaak aan de verschillen tussen de verschillende culturen. En je zegt het ook, de verschillende culturen. Maar eigenlijk gaat het toch in de diepte om het feit dat we gewoon allemaal mensen zijn. Gewoon allemaal mensen zijn. Toevallig een andere broek, een ander hemd of een ander kleurtje, maar we zijn wel allemaal gewoon mensen. En eigenlijk hebben we ook allemaal diezelfde basisbehoeften. De behoefte aan ondersteuning op de momenten dat dat nodig is. De behoefte aan geborgenheid, de behoefte aan veiligheid, de behoefte aan educatie, zoals net al gezegd werd. Nou, al dat soort behoeften,
in een verschillend kleurtje, maar wel eigenlijk. En ik sta hier met een woordje, maar ik denk dat een woord van dank ook op zijn plaats is aan Ruud Miliaas, die hier staat, en Godert. En ik begreep net dat Yvonne ook een grote bijdrage geleverd heeft in het maken van deze samenwerking, het laten groeien van deze samenwerking. En ik denk dat een klein applausje voor hen in ieder geval, terwijl ik nu misschien mensen vergeet, maar wel op zijn plaats is. Het is een bijzondere dag, omdat we de samenwerking die er al was, ook nog eens gaan formaliseren vandaag. Dat we een handtekening gaan zetten onder een samenwerkingsovereenkomst. Een samenwerkingsovereenkomst tussen Laurens en de stichting Zorgcocon. Het is een bijzondere dag, omdat we de samenwerking die er al was, ook nog eens gaan formaliseren vandaag. Dat we een handtekening gaan zetten onder een samenwerkingsovereenkomst. Een samenwerkingsovereenkomst tussen Laurens en de stichting Zorgcocon. Ik ben overigens ook met u allen heel trots dat dit doel vandaag bereikt is. Mevrouw Cecilia heb ik vanaf de eerste instantie gesproken toen ze hiermee begonnen was. En je kon zien dat ze hierover eigenlijk in vlam stond. Het was iemand die ervoor ging. En ik hoop dat datgene wat ze nu gedaan heeft voor u allen hier in Rotterdam, dat dat ook, laten we zeggen, als een olievlek zich mag uitspreiden over Nederland. Want er zijn meerdere steden die soortgelijke behoeftes hebben en die mogelijk aan het voorbeeld dat u hier neerzet over kunnen nemen. Ik ben eigenlijk al begonnen. Ik ben vorige week in Tilburg geweest en daar heb ik veel over u gesproken. En ik neem aan dat ze u binnenkort ook zullen benaderen dan van de zon. Maar ik weet zeker dat er ook in andere steden zijn, behoeftes zijn die leven net zoals hier in Rotterdam. En dat het voorbeeld dat hier Laurens met uw organisatie, met uw stichting is opgezet, dat het overgenomen kan worden. Aan iedereen, marche pas bien, die voorzitter. Dank u.